Zeeland bereidt zich voor op een sobere, maar gezellige jaarwisseling. Het is donderdag 31 december. Dit is Zeeland Nu. Beperkingen, maar ook ruimte voor tradities. Doden bij woningbrand in Zonnemeire. En Zeeland is de enige provincie zonder een VVV. Goedenavond. Zeeland maakt zich op voor een bijzondere jaarwisseling. Zonder grote feesten, massaal vuurwerk of een gezellige avond met veel vrienden of familie. Vanwege corona is de dringende oproep om het nieuwe jaar toch vooral thuis en met maximaal 2 gasten in te luiden. Maar één traditie, de oliebollen, houden we er, corona of niet, gewoon in. Lange rijen voor de oliebollenkraam, op afstand weliswaar, in de binnenstad van Vlissingen. Maar dat kon ook op een andere manier. Even verderop kon je gewoon in de auto blijven zitten om je oliebollen op te halen. We wilden de winkels een beetje ontlasten qua drukte. Dus we dachten, dat doen we bij de bakkerij en drive-in. Dat ze coronaproof de bestelling op kunnen halen. Ook de klanten waren blij met deze oplossing. Ik vind het wel prima. Andere jaren stond ik wel eens een uur in de rij om oliebollen op te halen. Maar dit is prima zo. Het is echt 2021, hè. Dat is wel zo makkelijk, ja. Want dan hoef je niet meer de winkel in te gaan en te wachten. En het is droog nu, maar als het regent, sta je in de regen te wachten. Dus perfecte oplossing. Ja, de oliebollen. Je ruikt ze bijna door het scherm heen. Maar we gaan naar verslaggever Erik Holm. Die staat op een locatie die we voor nu nog eventjes geheim houden. Daar komen we later op terug. Erik, jij bent vandaag door de provincie gecrossed op zoek naar overgebleven tradities en mensen. Wat viel je daarbij op? Nou, dat het vooral heel erg rustig was, Martijn, vandaag. Niet te vergelijken met andere oudjaarsdagen in het verleden. Er was wel wat vuurwerk, er waren ook wel wat brandjes. Maar wat vooral opviel, is dat er heel veel mensen veel boodschappen aan het doen waren. En die mensen hebben we gevraagd hoe zij vanavond deze bijzondere avond gaan vieren. Hoe ziet voor jullie de jaarwisseling eruit, jongens? Ja, gewoon met een paar vrienden. En dan geen vuurwerk dit jaar. Lekker thuis. Mijn zus en mijn zwager, dus 2 mensen maximaal. Dus met z'n vieren. We houden ons aan de regeltjes. Sober. In ieder geval soberder als andere jaren. Met z'n drieën thuis. We zijn met z'n tweeën vanavond en we blijven binnen. Genieten met elkaar. Ja, je moet aan de maatregelen houden, maar het ziet er zeker anders uit dan normaal. Er komt geen bezoek. Helemaal niemand. We gaan wel gewoon klein vuurwerk afsteken als knallertjes. Ja, normaal zullen we wel vuurwerk gebruiken, maar ja, we slaan het dit jaar maar gewoon eventjes over. En een glaasje champagne drinken. Nee, dat mogen we nog niet. Wel fris, die denken we. Veel gemeenten waren er niet happig op. Karbietschieten. Maar hier bij Kruiningen mocht het wel. Marien, dit is de vergunning? Ja, dit is de vergunning. Die heb ik zelf aangevraagd. Hier op het land van mijn opa. Ja, ik vind het jammer, maar wat kan je eraan doen, weet je? We moeten er maar bij leven, zeg maar. We hebben een paar bussen, dus we gaan in aparte groepjes staan. En dan houden we afstand onderling. Dus ja, als we in groepjes van 2 of 3 staan, dan moet dat te doen wezen. Ja, toch nog een paar knallen aan het einde van het jaar. Erik, nu was er een paar weken geleden een oproep van de verschillende burgemeesters. Ze zeiden, we moeten iets gaan organiseren voor de jongeren om ze binnen te houden en om ongeregeldheden te voorkomen. Is daar nog iets van terechtgekomen? Jazeker, Martijn. Op verschillende plekken in Zeeland vinden er vanavond zogenaamde streamingparties plaats. Wat moet je daarbij voorstellen? Een feestje op afstand. Je kan lekker meegenieten vanuit de woonkamer. Je kan een drankje doen. En het voordeel is, je hoeft dus niet weg. Nou, een aantal van deze parties die zijn van tevoren opgenomen. Zoals bijvoorbeeld in Goes, waar onder andere de band Broederliefde optreedt. Maar er is er ook eentje, die gaat vanavond live. Ja, en ik vermoed zo dat dat een hint is naar de locatie waar jij nu staat. Jij snapt het helemaal. Ik sta hier net buiten Kloosterzande in een hele grote hal. En daar vindt vanavond het feestje 2K21party.nl plaats. Georganiseerd door de gemeente Terneuzen in samenwerking met de gemeente Hulst. 12:30 gaan ze hier los. Het duurt tot 2:30. Meerdere DJ's, verschillende artiesten. En het leuke is, je kan een meet and greet winnen met een van de artiesten die hier optreedt. Nou ja, wat wil je nog meer? Een bijzondere oud en nieuw. En nu ik hier toch ben, Martijn, ik ga alvast even draaien. Is goed. Jij hebt een hele fijne avond. Erik, dankjewel. Ja, de laatste coronacijfers. Tot vanmorgen zijn er bij het RIVM 3 doden gemeld. Het gaat om 2 inwoners van de gemeente Terneuzen en 1 iemand uit de gemeente Middelburg.
Ook zijn er 12 zeeuwen in het ziekenhuis opgenomen. Het besmettingsweekcijfer daalt nog steeds, ondanks dat er voor de tweede dag op rij meer besmettingen zijn gemeld dan de dag ervoor. Tot vanmorgen hebben 146 zeeuwen een positieve testuitslag gekregen. Bij een woningbrand in Zonnemerre is een 40-jarige man om het leven gekomen. Het gaat om de bewoner van het huis. De brand brak vanmorgen vroeg uit en breidde zich snel uit naar het hele huis en ook naar het huis van de buren. Het huis van het slachtoffer is verwoest en het huis van de buren is onbewoonbaar verklaard. De oorzaak van de brand is nog niet bekend, maar de politie sluit een misdrijf uit. Het was een opvallend initiatief van de zomer. Op de winkelwagentjes van de supermarkt in Hoek werden fietsbellen gezet, zodat iedereen makkelijker afstand kon houden. Maar een half jaar later zijn alle bellen weg. Je wordt er wel een beetje gek van het getringel, maar en het was gewoon als grapje bedoeld. Het is nooit de bedoeling geweest om dat serieus erop te houden. Toch zien de klanten de bellen graag weer terug op het wagentje. Het werkt wel. En die moet ook terugkomen, vind ik. Misschien moet ik beginnen zingen totdat de bellen terug zijn. En ik zing zo vals als iets, dus het zou misschien wel kunnen lukken. Nee. Een enkele klant voelt zich dan ook genoodzaakt tot het nemen van andere maatregelen. Stiekem me duwen. Ja, echt. En dan kijken ze verstrikt om. Waarom doe je dat? Ja, ik kon niet bellen. Hè. Vanaf morgen is Zeeland de enige provincie zonder een vestiging van de VVV. Daarmee komt er een einde aan een tijdperk waarin de toeristische organisatie Zeeland onder de aandacht bracht bij toeristen en ze via zogenoemde inspiratiepunten voorzag van allerlei advies en streekproducten. De vraag is nu alleen, hoe gaat het nu verder? In 2014 smolten lokale Zeeuwse VVV-afdelingen samen tot VVV Zeeland. Welkom bij de VVV Domburg. We staan hier bij de Zeelandwand. De nieuwe directeur Patrick Polly haalde de bezem door het muffe imago van de club en restylede de stoffige kantoortjes om tot inspiratiepunten met felle kleuren en technische snufjes. Ook de website werd gemoderniseerd en Zeeland werd een 5-sterren fietsprovincie. Toen Erik van den Dobbelsteen in 2018 het stokje van Polly overnam, leek ze een beetje gespreid. Toen ik bij de organisatie uiteindelijk een paar maanden aan de slag was, bleek dat er toch wel wat zaken waren die anders hadden gemoeten en beter hadden gekund. Met name op financieel gebied. De inhaalslag om te moderniseren bleek de reserves van de VVV te hebben uitgeput. Er kwam minder geld binnen en er werden inkomsten afgetrokken van subsidies. Nadat Vlissingen in 2019 besloot te stoppen met subsidie, volgden de andere gemeentes en tenslotte ook de provincie. Van den Dobbelsteen kon niets anders doen dan de boel opdoeken en deed dat naar zijn beste kunnen. Het is niet failliet gegaan, we hebben goed dat weten te borgen, activiteiten neergezet en toeristen kunnen gewoon naar Zeeland komen en ze worden gewoon ontvangen en informatie is beschikbaar. Hoe die toeristen nu geholpen worden, ligt voor een gedeelte weer bij de provincie. Is die eigenlijk wel berekend op die taak? We hebben met elkaar afgesproken dat we die destinatiemarketing gaan vormgeven in een Zeeuwse marketingorganisatie. Daar zijn we aan het bouwen en in de tussentijd moeten we deze activiteiten natuurlijk wel borgen. Dat hebben we nu gedaan en we gaan nu in ontwikkeling naar de toekomst. Gemeentes voeren nu weer de regie over de inspiratiepunten. Daarmee lijkt het weer ieder voor zich te worden. Waar ik wel een beetje zorgen bij heb, is wat zou kunnen ontstaan. Het is, dat er weer heel veel lokale initiatieven zeggen, kom vooral bij mij. Terwijl de kracht juist is geweest om die bezoekers ook zoveel mogelijk in tijd en ruimte te spreiden. Wie de website van de VVV intikt, wordt nu doorgestuurd naar zeeland.com. Dat gaat de toerist niet afschrikken, denkt gedeputeerde Van der Velde. Dus is het eventjes wennen, maar uiteindelijk gaat het natuurlijk om dat mensen weten, vvvzeeland.nl, daar tik ik op, dan kom ik toch weer op de plek waarover ik de informatie kan halen die ik gewend was te krijgen. De toeristen gaan er dus niet op achteruit met de nieuwe situatie, zo klinkt het. En veel van de medewerkers van VVV Zeeland hebben alweer een nieuwe werkplek gevonden. Hopelijk verzacht dat het wat trieste afscheidsmoment. Door corona en het wegvallen van de bedrijfsruimte vonden de laatste werkzaamheden van VVV Zeeland noodgedwongen op een druilerig parkeerterrein plaats. Het was overwegend zonnig, maar ondanks dat ontstonden er hier en daar toch nog een paar felle buien. Vanavond neemt de kans op regen toe en kunnen er mistbanken ontstaan en is er kans op gladheid, want het wordt koud rond de jaarwisseling. En morgen overdag wordt het dan ook weer koud en dan wisselt de zon elkaar ook weer af.
En vanavond niet alleen de afsluiting van het jaar, maar ook van onze documentaire week. En dat doen we met de documentaire Tijdgravers. Over de conservatoren van het Koninklijk Zeeuws Genootschap der Wetenschappen, dat al meer dan 250 jaar bestaat. Als je dit zo in je handen hebt en je kijkt ernaar en je weet hoe oud dit is, en je realiseert je dat het een paar miljoen jaar oud is, ja, dan is het begrip tijd eigenlijk maar een heel erg relatief begrip. En Tijdgravers is vanavond om 20:30 en 10:00 nog te zien en ook online nog terug te kijken. En om 11:00 dan weer kunt u nog kijken naar de eindejaarshow. Kortom, een dolle boel. En tot zover de mededelingen en Zeeland Nu voor dit jaar. Een fijne jaarwisseling en tot morgen.